Nu er steeds meer goede films beschikbaar komen, zowel voor de bioscoop als voor de videotheken, willen we uw keuze vergemakkelijken door de nu volgende fragmenten. Juist als Michael Green erachter is gekomen dat niemand aan zijn verjaardag heeft gedacht, wacht hem een aangename verrassing. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Michael. From Harold and the guys at the magazine for the man who has everything. Happy birthday to you. Michael ziet het eerst niet zo zitten. My birthday. It's not. No. Well, this is terrible if it's not your birthday. Harold said it You're was. my present? Yeah. From Harold and the guys at the magazine for the man who has everything. Happy birthday Please. to you. And In elk geval wordt het geen saaie avond. and pickles. Whew. The thought of that combination is making me sick, so eating it will probably kill you. See? De gulle gever van het cadeautje informeert naar het effect van zijn grap. She was a delightful little girl, really a sweet kid, and we had a very pleasant evening just talking. And I thank you for the thought. I don't believe a word of it. That sounds pretty nice, though. De vrouw valt uiteindelijk bij Michael toch goed in de smaak. There's 9 million flavors here and you're gonna have vanilla? You've got to try a new one, you have to. Okay, chocolate. Chocolate. I don't believe it. What's the matter with chocolate? It's boring. Na een paar chaotische dagen met de jonge vrouw lijkt een happy end onvermijdelijk. I fantasized the whole thing. We'd go to the marina, have this great day, come home, sit by the fire, drink a little wine, and... The Girl Who Came Gift Wrapped. De ideale cadeautip voor mensen die niet weten wat ze voor hun verjaardag vragen moeten. De nu volgende fragmenten van The Dead Don't Die zijn net zo intrigerend als de film zelf. Ralph Drake zal sterven op de elektrische stoel voor een moord die hij nooit pleegde. Zijn broer Don heeft hem vlak voor de executie beloofd de ware dader te zullen ontmaskeren. Argeloos begint Don een lugubere speurtocht in een waanzinnig dodenrijk. Hij ontdekt dat overledenen uit de kille dood herrijzen, hongerend naar absolute macht, jagend op hen die nog leven, in opdracht van een geheimzinnige kracht, Varag genaamd. Zelfs Dons broer Ralph is opnieuw tot leven gekomen, lijkbleek en bereid voor Varag mensen aan te vallen. Don raakt steeds meer verstrikt in Varags vernietigende dodencomplot. Vluchten is uitgesloten. Varag rukt op en zijn volgelingen zijn onaantastbaar. The Dead Don't Die. Een enkele reis angst. Met George Hamilton en Ray Milland. Dit zijn beelden van Summer Fantasy. Joanne Brannigan werkt bij de reddingsbrigade en wordt verliefd op haar collega Jackson. 26. Cold. My friends in Harrisburg will never believe this. Never. Helaas gooit haar overbezorgde moeder roet in het eten. I asked you, you would have said no. I actually cannot believe that a kid of mine would want to spend her summer on the beach with a bunch of mindless kids. We're not like that. It's a responsible job. We're responsible for people's lives. Oh, excuse me. Romantiek laat zich niet temmen. Dus stort Joanne zich vol overgave in haar zomerse liefdesavontuur. Deze vakantie verandert Joanne's leven totaal. I want you with me. Aren't you afraid of getting too close? I'm only afraid that you won't. De volmaakte romance op het strand komt echter in groot gevaar als Jackson op een dag onder Joanne's ogen in de golven dreigt te verdrinken. Joanne moet hem redden. En dat is nu een van de spannende aspecten in deze film.
Summer Fantasy, een zonovergoten film voor regenachtige videodagen. John Forsythe speelt David Ryder in de film Cry Panic. Op een vroege ochtend rijdt hij op een verlaten weg een dronken man aan. Het is duidelijk, het slachtoffer is bezweken en Ryder gaat vertwijfeld op zoek naar hulp. I just hit someone with my car. I'd like to be able to use your phone to call the police. Nu al ontmoet hij een soort vijandigheid die later zal terugkeren. You could call them for me. Hello. I'm calling to report an accident. Someone's been killed. Highway 67, north of town. Zijn verstand staat stil als even later blijkt dat het lijk is verdwenen. I left him right there. He was right there. Mr. Ryder here came up to use the phone. Sheriff Cabot, gespeeld door Earl Holliman, onderzoekt de zaak. That's a lie. You watch your mouth. Now I'll be the one that decides who's lying around here. Ryder voelt dat de dorpsbevolking meer van de verdwijning af weet en de waarheid verdoezelt. Dus gaat hij alleen op zoek naar de doden. Daarmee begeeft hij zich in een beklemmend avontuur. Want wat heeft Sheriff Cabot ermee te maken? Of de plaatselijke dokter? Of zit de burgemeester in het complot? David Ryder gaat tot het uiterste om dat te ontdekken. Als u Cry Panic ziet, zult ook u de spannende waarheid kennen. Dit is het slimme speurders-echtpaar Horowitz. In deze film krijgen ze te maken met 3 uiteenlopende zaken. Eerst met de geheimzinnige dood van een makelaar in een leegstaand huis. Hij stierf van schrik. What's the matter? Isn't there anyone there? Yeah, but he's dead. Are you Detective Horowitz? Dan volgt een inbraak en tenslotte de verdwijning van tientallen honden de laatste maanden. Roger. Have a seat. Now then. Who's missing? My dog. Het tweetal gaat aan de slag. Well, I'm going to go look in pawn shops now. I'm sorry we didn't get to eat together. Well, everything is for the best, I guess. I'll use the time to go look for a lost dog. Dan stuit Horowitz op een verdachte vrouw. Zou zij een rol spelen in de raadsels? All the dogs are gone. Where'd they go? I'm not a witch, friend. I see it now. I haven't the heart for it. Well, why didn't you see before you got us into it? I didn't want to get into it. You're the one who kept saying, let's go, it's fun. I didn't intend to kill We didn't kill him! We didn't kill him! I was there! What were we doing? We were initiating, that's all. I was there! We all went through the same thing. He frightened himself to death. What do you want? What do you want? I want to live! Come on! In the name of Abaddon. Zou het antwoord op alle vragen verborgen kunnen zijn in deze Satanssekte? Oh, daggone blinder eyes! Put fire in their lungs! De geheimzinnige vrouw ontvlucht de secte om detective Horowitz te waarschuwen. Maar de vraag is of Horowitz nog op tijd komt om Satan te stoppen. Conspiracy of Terror, 1 groot raadsel. Put your hands up. That's it. 3 broers breken in bij een apotheek. Maar hun actie loopt uit de hand als ze door de politie worden betrapt. What's the matter? Nothing. Er valt een dode. Volledig in paniek nemen ze de vlucht. Maar ze weten uiteindelijk niet aan hun arrestatie te ontkomen. Hey, boys. Party's over now. Get up there! I told you to get up against the wall! Stop messing around! Een van de 3 is Bobby. Hij is nog jong en kan nauwelijks wennen aan het grauwe leven in de cel waarin ze als vuurgevaarlijke misdadigers worden opgesloten. This is my bunk. Your mattress is underneath on the floor. Hi, Bobby. I'm Laura Stevens. Bobby leert Laura kennen. Ze houdt zich bezig met minderjarige criminelen
en heeft opdracht hem in de gevangenis bij te staan. I'm going to try and arrange for you to get your own cell. Ondanks de druk van het gevangenisleven ontstaat er liefde tussen de twee. Schijnbaar oprechte liefde, die Laura zelfs aanzet tot meer rigoureuze methoden om Bobby te helpen. This isn't a joke, baby. Put your hands up. Wait a minute. I'm doing this for you, Bobby. You've got to help me out. Now, what's going on? I have to do this, Mavis. I have to get Bobby out of here. Give me the gun. You're making a big mistake. I'm going to have to come and get you. Don't you want to be free? Dat lijkt een gemakkelijke keuze, maar in Hard Choices zal het tegendeel blijken. Dit is Lieutenant Cheever. Op een luchtmachtbasis heeft hij met de dochter van zijn overste een verhouding die een dramatische afloop krijgt. Your father's my commander, need I say more? Put it this way. I don't remember anything. Nothing happened. I'm pregnant. De zwangerschap eindigt met de dood van het meisje. I'm informed my daughter died from massive hemorrhage. Cheever geeft de nietsvermoedende officier Paul Dennison de schuld. I meant, sir. I had no relationship with your daughter. Cheever gaat vrij uit en Paul Dennison, gebroken door wanhoop, pleegt zelfmoord. Thank you, sir. Captain, this is our post commander, Colonel Cheever, and his wife, Anne. Catherine Dennison, Pauls zuster, loopt 14 jaar later op haar huwelijksfeest uitgerekend Cheever tegen het lijf. Well, let's have some music and dance. What do you say? Wraakzucht neemt bezit van Catherine. Ze probeert Cheever te vermoorden, maar dat mislukt. En de haat groeit. I was ready for you that night. Oh, you bet I was ready. I invited you over here to kill you. And you'd have paid for what you did to my brother. Cheever zal boeten. Sweet Revenge is een spannend verhaal. Het portret van wraak. Door regisseur David Green adembenemend verfilmd. De films waarvan u zojuist fragmenten zag, zijn net als honderden andere ook op video beschikbaar. Meer informatie daarover bij uw videotheek.